Hallo kijkers, welkom terug bij deze nieuwe video. Vandaag speel ik een nieuw spelletje wat redelijk nieuw is. Het zit in de Early Access. Het is leuk. Het is heel leuk, oké. Het is Dark and Light. Dark and Light is een survival game. En ja, het is een survival game. Wow, wat? Oh, dat had ik zelf gepraat. Het is een survival game. Je moet survivalen. Oké, sorry. Ik weet het ook niet. Je moet dingen themen. Het is een soort van Ark. Alleen dan met magie. Want, oké, wat ben jij? En mythische wezens in plaats van dino's. Light element, oké. Maar wat je dus hebt bijvoorbeeld. Even kijken of ik het kan maken. Vuurbal. Zilver, hout. Staat hij hier, vuurbal? Nou, wat je met die vuurbal kan doen. Je kan hem equippen. En wat je dan kan doen. Is het geweldige ding van. Ik weet niet of ik die aan moet vallen, maar. Oh shit, dat had ik misschien niet moeten doen. Oh nee. Oh shit. Komt ze doen? Oh shit. Holy shit, dat doet damage. Misschien moet ik vluchten. Please don't be angry. Oké, ik moet niet doodgaan, want ik kan niet respawnen op deze plek. Run like a boss. Ik het ooit heb gedaan. Oké, dit is niet leuk. Ik weet... Oh nee. Oké, dat was wat ik wou doen. Ik wou gewoon keihard gaan rennen nu. Waarschijnlijk is het sneller, maar gelukkig kan ik dodgen. Want ja, dit is een leuke game, weet je. Ze komt echt achter me aan. Hè. Heel erg. Dat is mijn huisje. Oké, ik heb al een beginnetje gemaakt. Ik had nog niet moeten starten, want ik was bezig met iets maken. Waardoor je weer hier kan respawnen. Maar ja, dat heb ik nu niet gemaakt. Hey. Jongens, oké. Ik weet... Dat was dus een heel sterk wezen. Want ja, nu is mijn held is al geregend. Maar mijn held was bijna allemaal weg. Oké. Wat ik aan het maken ben is... Ja, ik ben dus al een beetje begonnen. Het regent. Maar dat hebben jullie vast wel door. Het lijkt echt op Ark. Het is beter dan Ark. Leuker. Ja, ik weet ook niet hoe ik moet zeggen. Het is leuk. Want je hebt power, ja, krachten. Hey, ja, close. Oké, eindelijk. Maar goed, wat ik aan het maken was deze troep. En die heb ik nu gemaakt. En nu kunnen we, als het goed is, in ons inventory de reviving of de responding of iets van een altaar maken. Of wat hebben we daar nog voor nodig? Ja, hier. Bones. Die had ik volgens mij op ongeluk hier ingelegd. Als dat het is, dan ben ik echt heel blij. Want dit ding was duur om te maken. Ja hoor. Die poeders, dat is de eerste keer dat ik dat heb gemaakt. Dat duurde best lang. De botten, moeilijk. Hide, moeilijk. En vooral de magic shards. Pittig lastig. Nou, niet lastig, maar het duurt even om te... Ja, verkrijgen. I've made it. Tenminste, als hij moet nog even laden. Als het goed is. Waar is hij? Ja! Eindelijk, we hebben iets om in te spannen. Want eerst... Dan zit je gewoon een beetje te twerken in de rond. En dan kan je niet eens respawnen. Yeah! Ja, oké. Weet je. Het is een game waarin je magie hebt. Je hebt draken. Je hebt andere beesten. Je kan ze temmen. Je kan erop rijden. Hup. En wij zijn nu net in de status dat we net een huisje hebben. Met een respawn dingetje. Rune of Recall. Een magic stone. Oké, leuk. Oh, wat gebeurt er nu? Ja, oké. Maar het is ook een leuke manier van blueprints unlocken. Zeg maar dingen dat je dingen kan craften. Bijvoorbeeld een iron ingot. Wanneer kan je dat craften? Als je dit hebt gedaan. Dus wat je dan moet doen is je moet bijvoorbeeld bij staves. Moet je harvest magic shards from nature. Craft staves. Dat soort dingen moet je allemaal doen. Om dit te unlocken. Bijvoorbeeld zo'n nieuwe druidic staff. En daarna uiteindelijk de Celestial Staff. En dan als laatste de Battle Mage Staff. Ik weet het ook niet, weet je. Wow, dat zijn grote dingen. Oké, laten we er twee neerzetten. YOLO. Naast het kookgedeelte. Ja. Dat is waar alles was. We moeten de basis echt groot gaan maken. Ik weet het, jongens. Ik weet het. Maar goed, dit is tenminste even iets moois. We hebben niet veel hout. Laten we even echt... Een scheidlading aan hout pakken totdat we eigenlijk nauwelijks kunnen lopen. 3, 2, 1. Nu kunnen we... Nou, we kunnen nog wel lopen. Nu kunnen we nauwelijks lopen. Tenminste, dat zie je bij
Links onderin zie je een aantal dingen. Dat ene soort van levertje is je food. Dat soort van bliksempje is je stamina. Dat water, druppeltjes is het water, dat lijkt me duidelijk. Dat gewichtje is je weight, dus wat je kan dragen. Dus dat staat nu in rood, dus nu kunnen we bijna niks meer dragen. Dat hersentje van boven, dat is zeg maar je focus. Dus dat moet een beetje omhoog blijven om nog steeds magie te kunnen gebruiken. En dat boekje is je mana. En dat is gewoon hetgene waar om te zorgen dat je het überhaupt kan gebruiken, je magie. Oké, we splitten dit even, zodat we zoveel mogelijk kunnen vuren. Ik weet ook niet waarom ik dat zei, vuren. What the fuck. En wat is dit? Silica power, stones. En dit is power, oké, nou dat maakt me eigenlijk helemaal niet uit om dat te lezen. Ja, richten is misschien wat kleding. Ik weet niet of je het kan zien, maar ik heb niet echt de epischste kleding. Dus wat ik ga je maken, dit ziet wel episch uit. Ik weet ook niet, ik doe ook maar wat hoor jongens. Oh wow, wat cool. We hebben een helm. Klik, zo, we hebben een helm. Kijk hoe cool we zijn. Ja, we zien echt enorm prachtig uit. We zien echt uit alsof we 3-dubbele salto op iemands gezicht hebben gemaakt. Maar dat is dan bij ons gebeurd, weet je. Kijk, zo zien we eruit en dat mag, weet je. Het is goed. En dat is prima. Ik heb geen doodle liedje gehad. Nu hebben we een leren broek. Dat zie je. Oh, mijn buik. Mijn buik. Mijn buik is iets te dik. Welke was nou? Nou. Zo zal het wel vast wel goed zijn, toch? Nee. Zo is het goed. Nu zijn we... Alleen, we hebben nog alleen even een shirtje nodig. Maar die kunnen we volgens mij niet maken. Want dan heb je nog fur. Oh, dit ziet er vet uit. Elanden. Niks achter me aan? Nee. Elanden geven volgens mij wel wat lekkere spul wat fur eet. En fur is letterlijk haren en dat is prachtig. En we houden met z'n allen van fur. Dus ja, ik weet ook niet waar ik allemaal zit. Jullie loop wijs te maken. Maar we hebben het nodig, oké? En hij rent echt weg als een mietje, jongen. Holy damn. Zou ik ook doen als iemand vuurballen op mijn schoot. Daar niet van, maar... Ja, kom op. Raak. Nee. Waarom niet? Zit hij in de muur geglitcht? Ja, eindelijk. Ja, hij zit in de muur geglitcht. Ark Mechanics. Epische shit. Dit spel is trouwens ook gemaakt door de makers van Ark. Oh, hij gaat me aanvallen. Wat een mattie. Wat een mattie met lef, jongen. Bam, en hij is dood. In Brutstack. Die kunnen we ook nog wat gaan temmen. Maar ik heb filmpjes gezien en ze zijn niet zo episch als je denkt. Geven jullie? Ze geven het niet, hè? Ja, dus waar zit je goblin? Daar. Hier, hier. Ze zijn wel makkelijk te killen, daar niet van. Maar al hebben ze je knockout, dan ben je zo goed als dood. En ze zien er even serieus echt fucking creepy uit, jongen. Holy damn. Laten we hem even gaan harvesten. Kijken wat hij ons geeft, weet je. Misschien geeft hij ons wel fur. Nee, waarschijnlijk niet. Kom op. Geef me shit. Hij geeft ons geen fur. Weet je wat? We gaan daar even niet onze tijd aan besteden. Waarvoor? Oh, waarom is een shirt aan maken? Geef ik nou zoveel moeite aan een shirt? Let's make the world great again. Beest. En dan krijgen we even wat gratis XP. En dan... Oh. En ik heb hem gekild. En hij flikkert niet naar beneden. Nee, oké. Okay. Ik dacht misschien is het gratis... Oh shit, ik flikker bijna van de wand. Oké, dat is niet grappig zeker. Nee, oké. Die bomen ga ik niet aanvallen, oké mensen. Moet je even begrijpen. Die bomen zijn best wel sterk. Ik kan dat best wel aanvallen op zich. Als jullie dat zo erg willen. Kijk, even 2 gratis hits. Dan komt die om me af. En dan zijn er nog een heleboel gratis hits. Hey, voor mij. My. Oké, ik gooi alles over me heen. Ja, kom dan. Oké, misschien wordt dit mijn dood. Ja. Please die. Oké, dat deed best wel wat damage. Daarom ga ik even op alt klikken. En dan krijg je een tweede blad onderin. En dan kan ik even mijn magic dingetje van healing. En dat is prachtig, oké mensen. En nu doen we onze draining spel. Want, oké, laat maar.
Waar is onze staf nou? Zit hier. Oké, nou, dan gaan we even de staf pakken en dan doe ik dat spel. Oh, wacht. Eerst even de pijlen oppakken. Wauw. Dan doen we dit. Magic shards, magic shards, magic shards, magic shards. Dab, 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 dab. Oké, sorry mensen. Ik wist dat ik moest stoppen, maar... Ja, dabben moet ook gebeuren in het leven. En dan hadden we als enigste nog dit nodig. Bep, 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 bep. Oké, we hebben wat genoeg. Laten we het gaan maken. En dan gaan we in de volgende aflevering iets stemmen. Sorry. We hebben alleen nog niet genoeg ash om meer te maken. Maar hey, het is een begin. Taming, rank 1. Kijk. Dat is niet slecht. Daarmee kunnen we sowieso een zwijn temmen. En ik heb gehoord dat je... Oké, als je een pijl schiet... Schiet je een pijl. En dan moet je een draad in de grond doen. Dat is heel makkelijk. Je schiet de pijl en je klikt. En dan doe je een draad in de grond. Als het zwijn te ver van het draad af is. Tenminste, dan trekt hij het kapot. En dan krijgt hij torpor. Constitution. Dan raakt hij bewusteloos. Dus als je dat een paar keer doet. Dan, hey, dan ben je blij. En we gaan even upgraden in health. Oh, we hebben heel veel upgrade points. Dat is nice. En wat is altijd nog fijn... Ja, weight blijft gewoon een issue. Dus ja. Ik vond het leuk om dit te doen. Maken en shit. En ik hoop dat jullie ook leuk vonden om dit te kijken. Duimpje omhoog. Abonneer. En dan zie ik jullie in de volgende aflevering.